Ik werd vanochtend wakker omdat ik een raar geluid hoorde in de tuin. Toen ging ik kijken en toen lag er een vogel op zijn rug voor de deur. In de deur zat een ster, alsof de vogel met een steen tegenaan had gegooid. Ik werd boos op de vogel. Ik zei, weet je met stenen tegen mijn deur aangooien, hè? Ik ging naar het vogelhuisje toe, wat ik vorige week gebouwd had voor de vogel, en gooide hem met een steen tegenaan. Vind je ook niet leuk, hè, vogel, zei ik. De vogel zei niks terug, maar we wisten allebei dat het goed zat. Toen gingen we samen in de zon liggen.